May pakibusrano to? Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tanggung! Het was een van de meest veelbelovende bedrijven in Nederland. Deze groene scooters zouden Europa gaan veroveren. Maar het bedrijf ging failliet 2 keer en de Turkse eigenaar liet de scooters achter. Gemeenten mochten de puinhoop opruimen. Wat trof u aan toen het bedrijf failliet was? Eén grote rotzooi. Maar nu hebben ze een oplossing. Ze gaan in de verkoop. Sommige zien er nog best goed uit. Andere zijn in hele slechte staat. Hoeveel scooters zijn het? Ongeveer 4000 en dan in Spanje ongeveer 3000. En het is uw taak nu om te zorgen dat al die scooters weer weggaan. Ja, ze starten op €225. Dus we gaan het zien. Die in de doos zitten zijn nog goed. Er is een heel groot middengedeelte dat is nog niet verhufterd. Overigens, Nederlanders zijn grotere hufters dan waar ook in Europa bij het gebruiken van scooters. Dus een kleiner gedeelte is ongeveer 20%. En dat kun je net zo goed uit elkaar slopen en dan kun je de onderdelen gebruiken. Maar dat is zo kapot. Wij gooiden dat als Nederlanders ook gewoon in het water, hè? Hoe kan dat nou dat een eigenaar, u zegt al beursgenoteerd in Turkije. Ja. Kunt u ze niet aanspreken van ruim jullie rotzooi op? Oh, hier is het laatste woord niet over gezegd. Dat hebben we ook overigens al gedaan. Maar zij lossen het niet op, ze reageren ook niet. Ze denken, laten ze maar lekker allemaal erin zakken in Nederland. En de belastingbetaler die zit een deel Die zit erop. met de problemen. Ja, Wrang eigenlijk. Dat het zo schandalig. gaat. Ja. Daar komen ze niet meer weg. Zou u er zelf een willen hebben?
Ik heb meegeboden. Dus ik wil er graag 2 hebben. Wat gaat u ermee doen dan? In de camper zetten. Op vakantie. May pakibusrano to? Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tanggung!
today, today, yesterday, yesterday, tomorrow, tomorrow, no, nung, after, atta. Atta me no know what do them. Today, today, yesterday, yesterday, tomorrow, tomorrow, no, nung, after, atta. Atta me no know what do them.
Mi pa ki busrano to. Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tanggung! Je mag erop zitten, je mag erop spelen en het is zwaar genoeg om auto's tegen te houden. In Valkenswaard zien ze wel graag beren op de weg. Of nou ja, deze betonnen beren in ieder geval. Vanmiddag kregen ze een prominent plekje in het dorp. We hebben eigenlijk een beer op de weg, was het startpunt. En het gaat eigenlijk om een soort anti-terrorisme of verkeersbelemmerend object. Dat in plaats van een, met alle respect, lompe betonblok er een heel stuk aangenamer en leuker uitziet voor de mensen die er gewoon voorbij lopen. De beren worden met beton 3D geprint. De makers zijn nu in gesprek met gemeenten om ze ook op andere plekken te plaatsen. Ja, ik zie mensen die allemaal filmpjes maken en zo. Dus dat... Tot nu toe hebben we nog geen negatieve reacties gehad of mensen gehoord die zeggen van goh, wat een lelijk ding, doe maar weg.